Vanavond 9 uur met Shell bij Pika Pika NL. Goedenavond allemaal, welkom bij de tweede seizoen van Pika Pika NL met Shell. Vanavond weer een hele interessante aflevering met de titel Ondernemen kent geen leeftijd. Reden waarom? Het komt heel vaak voor dat men denkt op een bepaalde leeftijd, vaak 40-plussers en naar boven, die enorm veel talenten bezitten, maar toch het idee hebben van, ik durf toch niks te ondernemen, omdat ik toch weer wat zekerheid wil hebben. Maar wat is zekerheid? Is zekerheid iets dat je zelf creëert? Of is dat iets waar je aan vasthoudt omdat je werkt voor een ander? Geeft dat inderdaad zekerheid? Nou, we gaan het zien. Vandaag hebben we een hele lieve gast, genaamd Reginald van Coco Art Artist. Zo, ik raak helemaal in de knoop, sorry hoor. Maar hij maakt hele mooie creaties vanuit kokosnootkasten. En met trots laat ik zien wat hij dus doet. In dit geval heeft hij ook oorbelletjes. Hij maakt sieraadjes en focust zich vooral op die van de mannen. Maar ik wil graag naar voren halen de heer Reginald van Coco Artist. Goedenavond. Goedenavond, hoe gaat het met u? Wat fijn dat u er vanavond bent met ons. Ja, dankjewel. Goed zo. En hoe voel je je? Je bent voor het eerst hier bij Pika Pika Talkshow. Het gaat allemaal om jou. Ik voel me hot. Pika. Nou, goed zo, dat zit er goed in. We gaan gewoon lekker duiken in de stad, in de stof, sorry. Ik heb echt vol enthousiasme, heb ik u gevraagd om te joinen. We hebben elkaar ontmoet bij de kerstmarkt. En de creaties die u maakt, ik had zoiets van, iedereen moet dit weten. Iedereen moet dit weten, iedereen moet dit horen. Voor de mensen die nu binnenkomen hier op het programma. We hebben het vandaag dus over ondernemen kent geen leeftijd. En Reginald is een voorbeeld hiervan. Hij maakt van zijn hobby zijn business. En we willen daar alles over weten. Maar wat ook heel belangrijk is, voor de kijkers die vanavond meekijken, heeft Reginald een hele leuke verrassing voor jullie. Want als jullie kunnen raden in welk jaar hij is begonnen met zijn kunstwerken, of degene die het dichtst bij in de buurt is, die krijgt dan een van zijn mooie creaties toegezonden. Dus dat is wel mooi om te weten. Dus jongens, spits. Oh, kijk, hij zit er al mee. Dus dat is... Ja. Oh, wat mooi. Supermooi. Hij heeft ze al klaarstaan. Oorbellen, net als deze dus. Voor de super tof. Super tof. Reginald, alsjeblieft, vertel ons, waar is deze passie gestart allereerst? We gaan geen datums noemen wanneer, maar je mag hints geven, uiteraard. Ja. Goed. Het is begonnen met inderdaad sieraden maken. Way back. En kokosnoot is een materiaal geworden waar ik zeg maar 100% achter sta. En om mijn creatie uit te breiden, ben ik ook candleholders gaan maken. Oké.
nog meer ideeën, maar de candleholders neemt nu steeds meer verfijnde motieven en moeilijke creaties. Dus ik probeer mezelf steeds weer, nou ja, zeg maar moeilijker te maken. Maar daar pluk ik ook de vruchten van, hè? vruchten Het is van. snap ik. Maar oké, zo bent u gestart. Maar is dat hier in Nederland gestart of op de Antillen? Heeft u het afgekeken ergens? Hoe Nee, was dat? ik ben wel hier in Nederland begonnen. Mhm. Ik moet goed opletten, niet zeggen welk jaar, maar volgende maand ben ik weer 3 jaar terug in Nederland. En ik woon nu samen en getrouwd inmiddels in Almelo. Oké. En daarvoor heb ik 10 jaar op Curaçao gewoond. En op Curaçao ben ik voor het laatst, zeg maar, in Punda. In de Windstraat, daar was ik te vinden. Vanaf donderdag, vrijdag en zaterdag. En kan je dan wat meer inzage geven over wat voor producten je dan verkocht daar? Bedoel je daar in Van de Punda? kokos? Ja, eigenlijk alles van kokos. Van sleutelhangers. Allemaal een beetje gefocust op de toeristen. Maar ook mijn candleholders. Om te laten zien wat je allemaal met kokos kan maken. Oké, En mooi. toch wel een beetje te verkopen. Deed ik ook sleutelhangers bij. Nou ja, oorbellen en noem maar op. Ja, oké, top. Maar we weten, hè, met ondernemen komt er heel veel kijken. Ja. En hoe was dat in het begin om te starten met iets nieuws? Vooral als kunstenaar. Want het is een hele moeilijke branche, begrijp ik. Is het ook? Ja, want vaak wordt het woord kunstenaar wordt gestempeld als iemand die altijd schildert. Nou, dat klopt, Dat is maar de dat is het niet. eerste gedachte wat men heeft. In beginjaren is het puur eigenlijk je gezicht laten zien. Ja. Heel veel investeren van, ook al verkoop je niet, de moed niet opgeven, toch de volgende dag weer aanwezig zijn. Ja. Als je dan op een markt bent, ook weer aanmelden en gewoon doorzetten. En er zijn altijd wel mensen die je creatie mooi vinden. In je achterhoofd moet je het altijd iets maken waarvan je zegt, of waarvan je denkt van, ja, ik heb het met liefde gemaakt. En dan is het ook zichtbaar naar een ander. Ja, want je doet dit natuurlijk al enige jaren. Maar los van het feit, ja, ik moet voorzichtig zijn. Los van het feit, het is heel goed dat je door blijft zetten, maar zijn er momenten geweest waarvan je dacht van, ja, ik heb het hier toch moeilijk mee en ik weet niet zo goed welke kant ik op zou moeten gaan. Want het doel van dit programma is niet alleen om te laten weten van je moet doorzetten, want ja, eigenlijk weten mensen dat al. Maar hoe, weet je, het is de mindset, maar er zijn ook heel veel dingen waar mensen tegenaan lopen. En dat je daar ook creatief in moet zijn. Maar hoe was dat stuk? Tot waar je nu terug bent gekomen. Want inmiddels, je hebt je website, je hebt je Instagram, je bent overal beschikbaar. Maar goed, dat laat ik aan jou over. Ja, inderdaad. Ik oefen ook heel veel geduld. Je moet echt geduld hebben. En soms komen mensen op je pad, zoals jij. Op de kerstmarkt hebben wij elkaar gesproken. En een of andere manier, de vibe van wat je hebt, heb je mij van de ene kant zo getrokken naar de andere kant om steeds meer, niet alleen mezelf te zijn, maar ook meer te ondernemen.
sindsdien ben ik ook inderdaad, heb ik nu mijn website eindelijk de lucht in. Waar je mij kan laten zien. En nu heb je mij wederom benaderd. Zo van, nou, we hebben nu als thema ondernemen. Wil je daarbij aanwezig zijn? Mijn antwoord was, ja, inderdaad, ja, meteen. Maar ook puur de manier hoe jij mij hebt benaderd, durf ik geen nee te zeggen. Mensen, ik heb hem niet bedreigd, hè? Ik heb hem niet bedreigd, absoluut niet. Het was positief, hè? Juist, Ja, absoluut. ja. Oké, maar al die tijden voordat je mij hebt leren kennen, was er toch iets waardoor je een beetje bleef hangen, maar niet hebt opgegeven. Zijn er dingen wat je mensen zou willen meegeven, wat belangrijk is? Want nu heb je eigenlijk al verteld, hè, van hey, blijf doorgaan, want dan kom je mensen tegen zoals ik, bijvoorbeeld. Ja. Hè, want los van het feit dat ik zoiets had van nee, zo, zus, je weet zelf hoe dat ging. Ja. Zijn er ook andere dingen waar we op moeten gaan letten? Want weet je, het kost, je moet aan je producten komen. Je moet weten waar je klanten te vinden zijn. Het kan soms ook heel erg demotiverend zijn. Weet je, dus die perioden zijn ook heel belangrijk om te benoemen. Kan je misschien wat voorbeelden geven voor de mensen die momenteel of achteraf gaan kijken hoe dat was voor je? Nou, het eerste voorbeeld wat nu zeg maar naar binnen schiet, is bijvoorbeeld je materiaal. Toevallig zit ik nu, nou ja, ik wil niet overdrijven met een dilemma. Kokosnoten kan je overal krijgen, maar er zijn van die kleintjes. Maar als je kan zien, die passen niet in deze grote handen. En de creaties wat ik heb en steeds bedenk, die worden steeds moeilijker. En om die over te zetten in een kleine kokosnoot, ja, wil niet. Dat gaat niet. Mm-hmm. Dus ik moet kleiner gaan denken. Omdat ik geen grote kokosnoten heb. Groot bedoel ik dan... kijk, bijna net zo groot als mijn hoofd. Dus mochten luisteraars dit horen en ze kennen mensen die grote kokosnoten of hebben of kunnen importeren. Ik ben van de partij. Laat het even weten. Ja, laat dat even weten. Ja. Maar goed, ga door. Dus dat maakte je mee, hè, van oh jee, ik moet dan verandering maken in plaats van grote kokosnoten, die zijn er niet. Ik moet het doen met de kleine. Dus jezelf even stapje terug, zodat je daarmee verder kan gaan. Ja, nou, en het stapje terug kan dus zijn in mijn geval van geduld. Het komt wel weer. En als je geduld gaat indelen in blokken, zeg maar, dus dan bedoel ik mij, nou, volgende week moet ik ze hebben. Nou, dat is een blok. Nou, dat gaat niet lukken. Geef je jezelf iets meer ruimte door een half jaar. Het klinkt heel ver, maar het gaat heel snel. Dat je over een half jaar, zeg maar, wel kokosnoot in je bezit hebt. Dat is dan een voorbeeld. Wat je vaak ook tegenkomt, is dat mensen zeggen van, ja, dat kan ik zelf ook maken. Inderdaad, je kan het zelf ook. Maar dat zit ik dan even niet op te wachten, op zo'n antwoorden. Dus daar moet je ook mee leren omgaan. Oké, top. Nou, dank je wel daarvoor. Ja. Want vandaag heb ik bewust ook Kimberly Verrijlen van Mijn Tijdsplan uitgenodigd. Want zij heeft ook te maken met diverse mensen die een business hebben of iets kleins, een side hustle, maar niet zo goed weten hoe ze dus de volgende stap moeten nemen om verder uit te kunnen breiden. Want branding is iets wat heel erg belangrijk is. Exposure is belangrijk. Want tot die tijd had u bijvoorbeeld nog geen website. Het was nog veel mond op mond. En ons kent ons. En nu ben je die volgende stap aan het nemen om verder te gaan uitpakken en te vergroten. Ik wil haar graag uitnodigen en toevoegen tijdens ons gesprek.
komen tussen ons alle drie. En dan Ja, kunnen we jezelf ook kan je ook vragen stellen ondertussen. En aan het einde heb ik een verrassing voor je, Reginald. Niet oké. alleen jij gaat verrassingen weggeven, maar ik heb er ook één voor jou. Kimberly, fijne avond. Fijn dat je kon aansluiten. Nou ja, stel jezelf even in het korte voor, zodat we door kunnen gaan met de inhoud hiervan. Want veel mensen moeten dit weten. Oké, nou goedenavond allemaal. Mijn naam is Kimberly Ferreira. Om het echt heel kort te houden. Ben ik woonachtig in Rotterdam, een moeder, een partner van. En van oorsprong ben ik eigenlijk een maatschappelijk werker. Daar heb ik voor gestudeerd, verschillende functies bekleed in het maatschappelijk domein. En aan de andere kant ben ik ook echt inmiddels wel een expert in het stukje marketing en sales. Heel veel verschillende functies ook bekleed, maar ook heel veel toffe projecten en bedrijven opgezet. Waaronder bijvoorbeeld een talent agency online, wat echt heel succesvol was. Distributeur geweest van heel veel verschillende gezondheidsbedrijven. Dan heb ik het echt over biljoenen bedrijven, tenminste bedrijven die gewoon miljoenen omzetten. En so on en so on. Nou, fast forward naar vandaag heb ik 5 bedrijven. Kan ik heel goed managen. Hè, Tessio heeft het al gezegd, ik ben echt een time management en business coach. Dus ik ben all about ondernemerschap. En het allerleukste vind ik strategieën. Hè, dus het maakt niet uit wat voor concept je hebt, wat voor bedrijf je hebt, wat voor ideeën je hebt. Daarmee kan ik je gewoon helpen om dat gewoon goed te ontwikkelen. Om daarin gewoon een hele goede structuur, gewoon een fundering neer te zetten. Dat je niet alleen, laten we zeggen, ja, een fast business hebt, waarbij je ineens heel snel geld kan verdienen, maar gewoon op structureel, lange termijn, dat je gewoon, gewoon een stabiel bedrijf hebt. Ja, Ja. Hé, maar kort. Kimberly, want Dat jij hebt was kort. natuurlijk, je hebt je best gedaan, knap gedaan, inderdaad. Je hebt je best gedaan. Maar we Mhm. gaan door, want je hebt natuurlijk op de achtergrond mee kunnen luisteren met wat Reginald vertelde. Doordat we maar een uur hebben, kunnen we niet heel veel into de details gaan. Maar ja, ik bedoel verhalen zoals die van Reginald zelf, die zijn heel bekend voor jou. Mhm. Wat zijn dingen die je hebt gehoord wat opvallend zijn als business Ehm, coach? Als ik het goed heb begrepen, is dat er dus ook een hele lange termijn heeft gezeten. Dus eigenlijk het gevoel hebben van ja, ik moet dit echt gaan doen. Of ja, hey, kom op. Weet je, ja, laat me er toch maar even uitzetten. Of misschien wordt er toch wel wat. En dat is een idee wat heel lang bij iemand blijft spelen. Ik ga je dan eigenlijk zeggen, klinkt misschien heel bot, maar het is feitelijk zo. Wij zijn niet geprogrammeerd om succesvol te zijn. Ik wel, hè. Ik had al heel vroeg ik ga gewoon heel rijk worden, hè. Maar in het algemeen, ik was vroeger ook niet, hè. Ik had niet ook echt die drive als ik dat nu heb, want, naarmate van tijd word je natuurlijk wijzer en daarin is jouw omgeving is echt gewoon ja, dat zit gewoon aan het topje van de lijst eigenlijk. Dus wij zijn niet gemaakt om te denken dat we succesvol zijn. Jouw lichaam, jouw hersens, jouw geest, jouw innerlijke gaat jou altijd vertellen dat je heel voorzichtig moet zijn. Mhm. Dat je iets niet moet doen, want het is een risico. Ja, ik heb het Dus, laatst trouwens gepost. We're born to win, we're programmed to lose. Het is een ja, mindset ding, hè? ja, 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 ja. Dus je gaat ook niet automatisch denken van, hé, ja, dit gaat echt wel wat worden. Of ik kan hier wel gewoon een goede verdienste aan overhouden. Je gaat jezelf gewoon continu beschermen. En ja, vaak is het meer van, ja, ik heb een hobby en je ontdekt dat je er gewoon heel goed in bent. Maar als je niet eigenlijk ehm, ja, door je omgeving of door jezelf het gevoel hebt van, hey, dit wordt succesvol. Of ik kan hier echt een business van maken. Dan blijft het een hobby en dan heb je altijd, what if, what if. En dan inderdaad moet jij soms iemand komen die echt jou even uit je comfortzone trekt, scheurt, noem het allemaal maar op. Om dan ineens weer, ja, die fire te krijgen van, hé, nee, ik moet hier inderdaad wat mee doen. ja. Nou ja, hè, dat is dus gebeurd, want Reginald is al heel veel jaren bezig. Hij heeft benoemd dat hij in de tussentijd 3 maanden terug is, maar daarvoor 10 jaar heeft gewoond in Curaçao. Maar Mhm. zijn hobby is gestart hier in Nederland. En Ja. dus hij is al een aantal jaren hiermee bezig en hij is nu gefocust op branding.
Dus Mhm. zijn naam bekendmaken en zijn website, wat meer publiciteit hebben. Zijn er tips die je Reginald kan geven vooral in de business die zit, want kunst is toch een hele aparte tak. Een Ja, mooie tak, maar een aparte ja. en duurzame tak. Mhm, Dus mhm. ja, Waar moet ik beginnen? Ik heb er nu al zeker 20. Wij gaan echt heel snel. Kijk, allereerst, waar zou ik beginnen? Nou, kijk, bij het kunst, begin inderdaad. graag. We zijn nieuw newbies, zodat Ja, ik iedereen die moet ook even. meekijkt. Oeh, ja, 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 Juist. ja, ja. Nee, geen probleem. Ik werk met starters als gevorderde, dus dat maakt op zich niet uit. Kunst is inderdaad een aparte branche, maar eigenlijk wel een hele leuke branche, waarin je dus zo makkelijk jezelf kan elimineren van concurrentie. Ik zie niemand als concurrentie, omdat jij gewoon jouw individuele zelf is al uniek. Ik neem altijd het voorbeeld als je in een supermarkt bent. Er zijn misschien 80 verschillende soorten appelsappen. Ja, ieder bedrijf maakt dezelfde soort drank, maar het smaakt niet hetzelfde. Je hebt misschien 1 of 2 of 3 ingrediënten wat hetzelfde is, maar alsnog heeft het zijn eigen uniqueness. En dat is des te meer met mensen. Het voordeel dus van werken in de kunst of in cultuur is dat het je dus gaat onderscheiden. En die onderscheiding zit allereerst, dat is gewoon 101, wie bedien je? Heb jij klanten die het leuk vinden om, laten we zeggen, met organische producten of sieraden, whatever, om te gaan? Is dat belangrijk voor ze? Is dat jouw klant? Of zijn het klanten die van hele aparte items houden, maar die goedkoop zijn? Heb jij klanten die van high clientele couture, echt de top van de top producten wil hebben, omdat ze status aanzien willen hebben? Wie bedien jij? Wie is Heb nou je echt je voor je klant? Ja, Reginald, als je dit zo hoort, in de jaren dat je dit doet, heb je al het een en ander kunnen zien, vooral op het vorm van gebied. Hè? Ja, Want ik weet nog dat wij onderling hebben gesproken dat dat ook iets is wat telt, waardoor je dus kan kijken van oké, inderdaad, ik heb mijn creatie, maar dit is mijn doelgroep daar. Herken je wat Kimberly nu net benoemt? ja, zeker. De eerste 2, ja, klopt. Maar het is wel zo van mijn intentie, de derde groep van ik wil alleen maar luxe. Ja, ze zijn welkom, maar ik heb wel een gedachte van mijn product, die roep je. En daar reageer ik op. Dus als ik op een markt sta en iemand ziet wat ik verkoop, aan de ogen zie ik van die heeft interesse. En ook de vraagstelling van hoe zij een gesprek beginnen. Daar stop Mhm. ik mijn energie in om de klant zeg maar te woord te staan. Oké, maar stel je voor, want als je dan gaat kijken, want dit is heel goed wat je benoemt eigenlijk, want tuurlijk, het is belangrijk om te weten wie je klanten zijn en hoe ze reageren op je producten. Ja, Maar stel je voor, want ik weet stiekem, ik weet niet of ik dat mag delen, maar dat je andere ideetjes hebt voor in de toekomst, ja, dat wat absoluut, ja. breder uit gaat pakken. Ja. Ehm, Ehm, dan ga je ook ander soort publiek trekken. Weet je, is het zo dat Kimberly val in waar nodig is, zodat ik het goed Mhm. vertaal. Ja. Het is heel goed dat we vanuit onszelf werken, maar onze doelgroep, die maakt hoe wij onze business, uh, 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 hoe het verder dus zeg maar uitspruit. Zeg ik dat goed? Kom ik goed uit mijn woorden? Ja. Ja, het Oké. is gewoon heel belangrijk. Kijk, ondernemerschap 101. En tuurlijk, je moet daarin rollen. Het wil niet gelijk zijn van, je gaat iets doen en dat wordt een business. Je moet daarin rollen. Maar rule 101 is als ondernemer los jij problemen op. Als jij geen probleem hebt en problemen zijn niet van je hebt schulden of dat soort dingen. Nee, we hebben het nu specifiek over de klant die jij graag wil bedienen met de passie die jij hebt.
Wat los jij op voor de klant? Hè, dus dan ga je gewoon goed bedenken, heb jij gewoon klanten die het leuk vinden om gewoon kleine ornamentjes te hebben? Daar word jij tevreden van. Jij vindt het fijn dat een product bij jou maximaal maar 10 euro kost, omdat je wil gewoon laagdrempelig houden. Alsnog, wat los jij op? Wat is het resultaat als mensen met jou werken of jouw producten aanschaffen? Wordt jouw klant, Reginald, wordt jouw klant blij? Gebruikt hij het in een tuin of in een woonkamer of wanneer er uitgaan? Wat gebruikt jouw klant? En wat je daar ook bij moet gaan bedenken is, hoeveel wil je je klant aanbieden? Wil je je klant overroelen met dit is allemaal wat ik heb, kijk maar wat je leuk vindt en koop het? Of is het van, hey, ik heb 3 specifieke producten en daarmee ga je gewoon vol gas, omdat je klant dan minder keuze heeft en dus sneller gaat kopen. Oké. Ik zie onderling hier ook een vraag. Hoe doe je op de juiste manier onderzoek naar wie jouw klanten zijn? Oeh, dat is een hele goede vraag. Ja, dat is inderdaad een hele goede vraag. Wat belangrijk is, wat bied jij aan? Wat wil jij oplossen? En als jij gaat bedenken van, hé, wat ga ik nou aanbieden of wat bied ik aan of wat los ik op, moet je eerst bij jezelf gaan kijken van, wat zijn mijn sterke punten? Wat zijn mijn competenties? Wat zijn de positieve dingen van mijn karakter, maar ook de minder positieve dingen van mijn karakter? Een voorbeeld van weten wat jouw karakter is en hoe belangrijk dat is in ondernemerschap. Als jij iemand bent die er niet van houdt om heel erg vroeg op te staan, zou je dus een product of dienst moeten hebben waarin jij dus op een latere dag of tijdstip waar je heel makkelijk jouw business kan uitvoeren. Dus het begint al veel verder daarvoor. En dan ga je kijken van oké, nou ik merk dat als ik dit en dit en dit doe, dat mensen daar blij van worden. Ik merk in mijn omgeving dat er bijvoorbeeld geen fitnessruimte is voor gekleurde mensen, bij wijze van. Of voor alleen maar mannen. Of alleen maar vrouwen. Dus wat is in jouw directe omgeving en misschien vanuit noodzaak of behoefte, wat jij wil gaan oplossen of waar jij een onderdeel van een oplossing voor wilt zijn? En dan ga je beginnen met je onderzoek. Dus het begint echt bij jezelf. Nou, Reginald heeft waarschijnlijk ergens de passie gevonden, ontdekt om iets met die kokosnoten te doen. Ik ken zijn verhaal niet, dus ik weet niet wat de reden is geweest waardoor het gewoon eruption, zeg maar. Hè? Dat het zo vulkanisch als passie eruit komt van nee, ik moet gewoon werken met die kokosnoten, want. Snap je? Nou, geef eens antwoord erop, Reginald. We zijn benieuwd. Ja, het is ontstaan met werken met natuurlijke materialen. En dan moet je dan denken aan hout. Nou, in dit geval, kokos is ook een natuurlijk materiaal. En voor mij is het, er zijn maar heel weinig kunstenaars die met kokos werken. Er zijn wel heel veel die met kalebassen werken, maar ik wou daar echt onderscheid in maken. Ik had laatst het probleem van, ik heb bijna geen kokosnoten meer. Dus ik stelde voor aan mijn vrouw van, ik zit te denken om aan kalebassen gaan werken. Toen zei ze van, nee, haal je alleen maar aan de kokosnoot. Dat maakt jouw netwerk zo mooi. Ja. Toch? Ja. Dat is mijn passie. En als ik mag vragen, hè? Ja. Wat wilde ik je nou vragen? Wat voor soort mensen kopen spullen bij jou? Want ik zag oorbellen. Wat maak je nog meer? Ja, niet alleen oorbellen. Ja. Die zag ik toevallig, hè? Dus, Ja, uiteraard. Dit is dan een candle holder. Ja, Oh, ja. kunnen het niet goed zien. Ja, nu wel. Nu zie ik het wel, ja. Ja, ik zal even een verlichting in doen. Ja, I love it. Wauw. Met de divi-divi-boom en al erbij. Ja, jij ziet het. En daaronder staat Douche Corso. Ja. Oké. Misschien iets zo. En het volgende wat ik, zeg maar, niet alleen sieraden. Ik wil ook voor mannen sieraden maken. Maar over het algemeen zijn vrouwen toch
sneller geneigd om sieraden te kopen. Mannen nog niet. Ja. Wij vrouwen moeten het voor de mannen kopen, denk ik. Dat wel. Ja, ja. Maar op de kerstmarkt Mhm. is wel een man geweest die een armband heeft gekocht. Dus ik wil het heel graag, maar de doelgroep is gewoon heel klein. Maar is het dan zo van, moet ik het vermijden? Nee, mijn achterliggende gedachte is van, mannen mogen ook sieraden dragen. En misschien is dan wat ik maak voor hen de drempel dat het iets kleiner wordt. Oké. Dus in mijn assortiment is het wel sieraden voor zowel voor mannen en dan voor de vrouwen. Maar eigenlijk is dit een goed onderwerp om op in te haken. Want hij benoemt, los van alles wat hij maakt, hij wil zich focussen dus op de sieraden voor mannen. Want wat hij maakt is mooi. Ik heb laatst nog een post gezien met ik weet niet hoe je het doet, Reginald, maar het ziet er echt heel goed uit. Maar hoe ga je die doelgroep bereiken? Want mannen dragen sieraden. Maar wat dragen ze? Het is vaak goud, zilver, weet je, dat soort dingen. Ja. Maar ja, weet je, hoe breng je het onder de aandacht? Want het is nieuw. En dat is ook iets wat hoort bij, zoek of maak jezelf zichtbaar binnen de doelgroep. Zijn daar tips voor, Kimberly? Ja, zeker. Heel veel tips. Om gelijk in te haken, reden waarom ik het eigenlijk vroeg van wat verkoopt Reginald, is om richting dat stukje doelgroep te gaan. Hij gaf aan, nou vaak zijn het vrouwen die sieraden kopen en er was wel een man toevallig dan bij die kerstmarkt en die kocht een armband. Daarnaast maakt hij ook een vaccinelichtje, echt super crafted. Dat is like artery. Dus echt, echt kunst, echt art. En dan denk ik bij mezelf, je kan ook bijvoorbeeld kiezen om dus interieuraccessoires te maken van kokos. Dat alleen is een specifieke doelgroep. Jij kan bij natuurwinkels, jij kan naar nou, kijk. Snap je? Je kan bij die culturele winkels, je kan bij heel veel van die Afrikaanse klederdragshops, die hebben ook allemaal art van hout en dat soort dingen. Dus er is een hele grote doelgroep voor jou die super geïnteresseerd is in het stukje duurzaam, natuurlijke, botanische interieurartikelen. Je kan ook daarmee naar een interieurwinkel. Om dan, we gaan natuurlijk het voorjaar in, dus zo kan je ook spelen met seizoenen. Maar zo kan je ook spelen met verschillende culturen waarin kokosnoot altijd terugkomt, want het is een duurzaam product. Dus nu heb je eigenlijk alweer 5 hele nieuwe bronnen van inkomsten die je kan creëren. Maar hoe specifieker je het een beetje maakt, hoe beter het voor jou is, omdat jij je focus dan op een beetje 1 punt kan zetten. Het stukje interieurkunst. Of je kan bijvoorbeeld ook zeggen, ik ga richting dus de sieraden. Ik ga gewoon sieraden maken, puur van kokos in alle gradaties. En daar kan je dan ook weer verschillende onderwerpen en stukjes van gaan maken. Dat kan je ook weer helemaal uitbreiden. Maar hoe beter je dus eigenlijk de richting kiest van je doelgroep, hoe beter jij gaat verkopen. Want dan weet je van, je moet echt bij Reginald zijn. Hij maakt allemaal kunstproducten voor thuis en je tuin van kokos. Ja. De Ja. manier hoe ik het nu zeg is zo simpel. Ja, Ja. hallo, mijn naam. Je begint met je pitch. Je pitch moet gewoon duidelijk zijn. Hallo, mijn naam is Reginald. Ik maak kunst van kokosnoten voor interieur en buiten tuinartikelen. That's it. Ja. Snap je? Dan is het heel duidelijk. En niet dat je dat moet doen, is puur gewoon als tip. Of het kan ook zeggen van, hey, mijn naam is Reginald. Ik ben expert en kunstenaar in het maken van sieraden met kokos. Met kokosnoten of van kokosnoten. Snap je? En dan weet je van, nee, voor sieraden moet je echt bij hem zijn. Dat is wat je wil. Je wil echt als expert, als specialist wil je gezien worden, zonder dat mensen je website moeten zien. Dat je een hele presentatie moet geven. Mensen willen gewoon gelijk bij jou kopen. Puur misschien alleen om wat je zegt. En heb je nog ineens je producten laten zien, want dan weet ik nu al dat ze om zijn. Maar Ja, zo kan dus je dat. heel makkelijk jezelf verkopen. Ik hoor het, ja.
Ja. Ja. Ik heb een paar interessante punten gehoord, Reginald. Had je je pen en papier al staan? Nou, ik heb in mijn achterhoofd dat Mhm. je tegen mij hebt gezegd van het blijft online. Dus dat ik altijd terug kan spoelen. Absoluut, dat is zeker waar. Dat is Want zeker ik heb waar. inderdaad geen pen en papier. Want ik ben wel gelukkig man. Ik kan niet 2 dingen tegelijk. En luisteren en notuleren. Dat gaat niet. Gelukkig vandaar- kan je Gelukkig is inderdaad, terugspoelen. ja. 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 Maar waar het Dus eigenlijk op neerkomt, ja, Mhm. is kies gewoon een van die hele leuke richtingen. En ik snap dat het moeilijk is, zeker als kunstenaar. Weet je, je wil gewoon lekker creëren. Maar als je dat als hobby doet, is dat prima. Maar wil je echt een serieuze business van maken, kies gewoon lekker een branche. Je kan daarna altijd nog of voor een hobby of als iemand het vraagt, hey, kan je voor mij een specifiek item maken? Tuurlijk, maar dat gaat je wat kosten. Ja. Want Ja. mijn specialiteit is accessoires. Het kost tijd, het is puur en handgemaakt. Daar zit heel veel waarde aan ook, hè? Daarom Ja. mogen ze voor betalen ook. Ja, Kimberly maakt geen grap, maar oké. Nee. Ik heb een aantal dingen gehoord. Dus seizoen, dat is heel belangrijk. De doelgroep is sowieso belangrijk. Dat moet op één. Dus doelgroep, seizoenen belangrijk. Ook in hetgeen wat je dus wilt gaan verkopen. Maar ze benoemden hele specifieke dingen, zoals bijvoorbeeld de Afrikaanse winkels. Ik moest gelijk denken aan de Caribbean festivals. Hè? Mensen die de reggae festivals. Dat zijn type mensen die echt in zijn, weet je, vegan en alles moet puur en het moet mooi en nice zijn. Voor de mensen die tussendoor kijken of achteraf meekijken onderin, wordt er elke keer dus benoemd waar je Regionals producten kan vinden. En daarnaast ook waar je in contact kan komen met Kimberly. Even een snelle recap weer. In het begin heb ik dus aangegeven dat wij 2 mensen gelukkig gaan maken. Althans 3 mensen gelukkig gaan maken die meekijken of die interesse hebben in de business coaching van Kimberly. Daar worden 2 gratis calls weggegeven. En de derde call, die is voor jou, Reginald. Dus jij mag lekker in gesprek gaan met Kimberly, zodat je goed de sturing kan krijgen van, want je bent al heel goed bezig en je laat zien, ik bedoel, je bent een inspiratie voor mensen in je leeftijdscategorie vooral, die met kunst, een branche dat gewoon mooi is, maar persoonlijk vind ik het moeilijk, maar het hoeft niet moeilijk te zijn. En dat je daarin doorzet. Dus jullie gaan in contact komen, laten met elkaar dat regelen, allemaal achter de schermen. Maar voor de mensen die ook meekijken, daar is een optie voor. Dus alsjeblieft, Reginald, alsjeblieft. Heel kort, Dan kan heel je daar. kort. Ja. Het stukje met accessoires. Toevallig heb ik een klant die is bezig met bohemian producten. En haar focus is hotels, Airbnb's en 1-op-1 huizen die ze stylist. Maar ze is alleen met bohemian bezig. Dus ik kan jullie ook in contact brengen dat zij misschien jouw producten ook op haar webshop kan zetten. Maar dat is dus ook het stukje als het ware zijn interieur, dat jij met hele grote horecaketens, hotels, Airbnb's allemaal kan werken. Door jouw kokosproducten neer te zetten daar. Ja. Jullie gaan in contact komen met elkaar en dieper daarover spreken. Dus zo zie je maar hoe de wereld werkt. Hè? Je bent ergens mee bezig. Je komt op een plek, je ontmoet iemand. Zo komt er meer en meer. Weet je, er wordt heel veel informatie verstrekt en gedeeld. Dus dat is super nice. Nog één ding wat ik wil meegeven aan de kijkers. Reginald die heeft in het begin benoemd dat hij dus 3 maanden weer in Nederland is. En 10 jaar daarvoor. Bijna 3 jaar. 3 jaar? 3 jaar. Ja. Oh, sorry. 3 jaar in Nederland, excuses. 3 jaar in Nederland is, maar daarvoor 10 jaar heeft gewerkt op de Antillen en gewoond. Maar is gestart hier in Nederland met zijn kunstwerk. Als jij kan raden, ongeveer,
in welk jaar hij is gestart hiermee, dan krijg je 1 van Reginald's mooie creaties cadeau thuis gestuurd. Nou, hij pronkt er al heerlijk mee. Ik ook, by the way. Ik ben zo trots op ze. Ik ben echt blij. Dus dank je wel daarvoor. Maar ja, om even door te pakken en verder te gaan. Kimberly, jij hebt dus dit vaker meegemaakt met mensen. Hè, dat je ziet van de passie is daar. Ze hebben goud in hun handen. Maar weten niet precies welke richting ze op moeten gaan. Maar wel het lef hebben om de stap te nemen om daar te komen. Zoals Reginald nu aan het doen is. Heb jij daar misschien nog wat meer dingen over te delen? En wat is dan specifiek Misschien de vraag? een voorbeeld van een van je oude klanten bijvoorbeeld. Hè? En wat het resultaat uiteindelijk is geworden. Is ook fijn voor mensen om te weten van iemand als Reginald komt bij jou aankloppen. En Aneli zegt, ik ben moet nog die geen oude oorbellen klant, hebben. Ik ben wel oud van leeftijd, maar dat is... Nee, daarom. Jong van geest. Jong van geest, leeftijd. U rijdt als wijn. Laten we het daarop houden. Wijn is goed. Goed gereid wijn is duur. Maar goed, kan jij bepaalde voorbeelden geven van hoe mensen, net als Reginald dus, zijn begonnen bij jou en uiteindelijk waar ze terecht zijn gekomen en waar ze doorheen zijn gegaan? Ja, ik heb natuurlijk heel veel Kies een leuke. voorbeelden. Eentje die recent is. Zij was ongeveer 1,5 jaar zoekende. Ja, ze ging Mhm. naar alle events om te netwerken die er maar waren. Ze heeft duizenden masterclasses gevolgd. Ze heeft verschillende cursussen gekocht en gedaan en doen. Alleen, zij wist niet wat zij moest gaan verkopen. Zij wist van, ze werkt in loondienst, hele goede functie trouwens, hele slimme, intelligente meid. En zij wilde gewoon meer onafhankelijkheid. Hè? Meer verdienen, maar ook uit het loondienstverhaal. En baas zijn voor zichzelf en gewoon de eigen weg lekker opgaan. En ze kwam er maar niet uit. Een blokkade die er was. En soms denk je van het zit het stukje ondernemerschap of je weet niet hoe het zit met belasting of dat soort dingen. Dat is het heel vaak niet. Het zijn andere belemmerende overtuigingen of blokkeringen in je lichaam of in je verleden. Wat ervoor zorgt dat jij stagneert. Wat was het bij haar? Zij kon geen keuzes maken. Zij kon gewoon heel moeilijk keuzes maken en ze was continu met zichzelf in strijd. Continu aan het overdenken en dan uiteindelijk heel veel uitstellen. Dus de blokkade was, geen keuzes kunnen maken en uitstelgedrag. Is dat wat meestal het geval is, ook in andere gevallen die je hebt meegemaakt? Ja, want het zijn angst en belemmerende overtuigingen. Dat komt ergens vandaan, want dat heeft Reginald ook gehad. Ik ken zijn verhaal niet, maar ik weet dat dat een van de punten waren. Want anders was hij allang misschien doorgebroken of verder dan waar hij nu is. Want hij heeft nog steeds die drang en die passie. Dus iets heeft hem ook geblokkeerd in zijn journey daarin. We hebben Ja. dat allemaal gehad. Dus het is Ja, ik heb het voornamelijk ook gehad, klopt. angsten. Ja. Ja, het zijn Ja. voornamelijk angsten en overtuigingen. En dan gaan we naar het stukje succesvol zijn. Je wordt niet geleerd en dat is niet mens eigen om succesvol te zijn. Omdat je heel vaak denkt, je moet heel hard werken. Je moet door het stof. Het moet moeilijk gaan. Doe maar niet. Het is een risico. Je bent gewoon geprogrammeerd om jezelf te beschermen. En uiteindelijk heeft ze van mij 6 maanden coaching gehad. En ze heeft een heel nieuw concept. En ze heeft haar eerste klanten gehad. Ze verdient nu per klant wat zij nooit had gedacht wat ze ooit zou kunnen verdienen. Dat is misschien een derde van wat zij verdient in loondienst met 1 klant. En ja, ze gaat nu als een speer, omdat ze nu echt weet wat zij leuk vindt en waar ze gewoon goed in is. Doe waar je gewoon goed in bent. Ja. En Reginald, wanneer je dit zo hoort, wat doet het met je? Hè? Want je luistert actief mee, kan ik zien. Schudt af en toe mee. En wat vind je ervan? Ik kan me er heel goed in vinden. En stukje voor stukje kan ik, wat Kimberly vertelt, kan ik een plek geven van hoe sta ik daarin? Hoe ver ben ik daarin gevorderd? Of moet ik Juist. die pad nog vinden? Maar tot nu toe
kan ik zeggen van, de pad is er, alleen ik moet nog voelen of is het een grindpad of is het een schelpenpad. Mhm, Ik voel nog niet. mhm. Snap je? Dus als ik meer ga voelen, dan weet ik sneller de stappen te nemen. Zo van, hey, gefocussen. Ja, Mm, ja, ja. ja. Dus eigenlijk, hè, dat voelen, je vertelt, en ik neem dat, ja, ik ben blij dat je dat benoemt. Je hebt me ontmoet en je kreeg een boost, het gaf je een Ja, gevoel, wat jou ook, hè, en nu ben je die stap aan het nemen in die richting, wat je al aan het doen was, maar ergens had je ook een soort van bevestiging is er dan, hè? ja, Nodig van, oh ja, dit is oké, ik kan doorgaan daar naartoe. Maar dan kom je dus op een punt van, oké, wat nu? Hè? En om daar dus verder in te kunnen komen, is het inderdaad belangrijk om in ons brein, om dat even op stappen neer te kunnen zetten van, ik start hier, ik begin naar, ik doe dus, ik doe zo. Maar god, eigenlijk heb je een hele aantal punten gekregen in 3 kwartier tijd van wat je kan doen. It's a lot. Dus ja. ik ben heel erg blij om dit te horen en te zien dat het zo gebeurt. Candice die vraagt hier beneden, maar wat als je heel veel dingen leuk vindt, maar kan ze niet allemaal doen? Oké, ik weet niet of ze al eerder geluisterd heeft, maar dan is de vraag voor jou, Candice. Je schrijft ze allemaal op, wat je leuk vindt, maar waar ben je goed in van hetgene wat jij leuk vindt? Als jij naar je eigen krachten kijkt, naar je eigen competenties, hè, dingen waar je goed in bent, in combinatie met wat je leuk vindt, dat is één. Dus dat ga je voor jezelf opschrijven. En als je dat weet, dan ga je kijken, hoe kan dit een oplossing zijn voor mijn klant? Mhm. Ja? Je weet wat je leuk vindt, je weet waar je goed in bent, maar als ondernemer ga jij iets oplossen. Altijd. Jij lost iets op. Je Ja, lost een gevoel op, je lost een emotie op, je lost een begeerte op, je lost een tekortkoming op, je lost iets op. Wat los je op? ja. Inderdaad, want zo heb ik er zelf ook nooit naar gekeken. Maar hoe meer ik ben gaan inlezen en bepaalde lives heb bijgewoond van mensen. Soms hebben mensen het idee, en dat had ik vooral, van dat netwerk is niet oké. Of luisteren naar mensen die al veel verder zijn als jou. Maar het is juist belangrijk om dat wel te doen, want zo kom je erachter van, oh ja, elk product die je verkoopt is inderdaad een probleem die je oplost. En ik kon die link maar niet leggen. Zelfs in het geval van een kokosnoot. Die mensen zijn op zoek naar interieur of naar sieraden, maar kunnen het nergens vinden. Iets dat bij hun past. Hè? Dus Mhm. van hoe verkoop je hetgeen wat de klant mist? En dat Ja, is soms een kunst om in het is te zeker een sleutelen. skill. Ja, het is een Juist, skill. Ja, ja. En daarom juist. is het zo belangrijk om dicht bij jezelf te blijven. Waarom ga je zo ver kijken van ja, die doet dat, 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 dat. Maar ja, dat werkt gewoon niet voor jou. Echt niet. Nee, Ook al hoe nee, succesvol zij zijn, het werkt niet voor jou. Omdat jij moet doen waar jij goed in bent voor jouw klanten. Want mensen zijn op zoek naar jou. Ook al ja, denk je dat er geen klanten zijn, ze zijn echt op zoek naar jou. En eigenlijk in salesland is het, je moet eerst ja zeggen tegen jezelf. Als jij ja zegt tegen jezelf, dan gaat jouw klant ook ja zeggen tegen jou. oké. Ik heb 20 jaar in de zorg gewerkt, maar mijn rug wil niet meer. En wil ook niet meer harder werken. Oké, Candice, ben je dan op zoek naar... oh jee, kijk, Kimberly gaat al... Ja. Ja. Oh, heerlijk. Ik hou van wat ik doe. Echt. Oh, I love it. Nou, Candice, beantwoord maar voor Candice. Of stel nog een vraag om ehm, het concreter te maken. nou Candice, dat is toch alleen maar mooi dat je op dit moment 20 jaar ervaring hebt. Dus dat wil zeggen dat jij goud waard bent. Dat wil zeggen dat de kennis die jij hebt, dat jij die nu gaat delen met anderen en dat jij daarmee geld gaat verdienen. Want jij bent een expert, je bent een specialist. Heb Voordat we je daar helemaal al verder zelf gaan, dan komt over er een coaching nagedacht, in. Candice? Candice, zou je in de in de comments willen tikken of je daarover hebt nagedacht?
Want je krijgt nu een waardevolle tip van Kimberly. Ja. Ik ben benieuwd wat ze beantwoordt zometeen. Nee, ik vond het heel erg bijzonder. Reginald, hey, we zijn hier live. We zijn hier om met mensen, om anderen die achteraf... Want we zijn natuurlijk ook op de Antillen. Die komt altijd wat later. Hier in Nederland bezig. En heel veel die ook achteraf meekijken. Zijn er vragen die je nu nog zou willen stellen aan Kimberly? Vragen? Nee, niet direct. Ik ben zelf nog aan het verwerken wat Kimberly net heeft verteld. En ik voel het. En ik ben nu aan het denken zo van... de volgende ochtend dat ik opsta... daar ga ik mee aan het werk. En daar bedoel ik mee... Processing. Ja. Ja. Van focussen van... kijk, zoals nu maak ik inderdaad sieraden erbij. Maar dat is puur... Ja, om ter aanvulling van... En ja, op dit moment om toch bezig te blijven. Omdat ik geen kokosnoten heb. Ja, ik heb wel kleine kokosnoten om sieraden te maken. Dus dat is op dit moment wat... Nou ja, noem dat geen prio, maar dat krijgt nu aandacht. Maar wel in mijn achterhoofd, interieur. Toevallig heb ik laten zien van de ideeën van wat ik heb, van de diamond printing. Nou ja. Ja, dat weet de rest niet, hè? Dat weten wij twee, maar de rest die weet dat niet. Kimberly wist het niet. Echt Kimberly super nice. weet het niet. Maar het speelt. Dus ja. We hebben sowieso 30 minuten, dus ik ben heel benieuwd. Ik kan daar sowieso al een business van maken, dus het maakt niet uit. Het klinkt heel interessant. Het is echt heel interessant en hij moet het gewoon doen, vind ik. Want ik heb de materialen mogen bekijken en kunnen zien van hoe hij dat vorm wilt gaan geven. En ik dacht, ja nee, dit is gewoon wat je moet doen. En hoe ver je daarmee kan gaan, hè. Maar goed, we gaan niet verder praten over de ideeën. Een stukje is verteld. Ik zag iemand in de comments zeggen van... jammer, over 10 minuten is het klaar. Kan het niet nog langer? Nou, als jullie willen dat het wat langer duurt... dan moeten jullie wel wat vragen gaan stellen. We hebben niet lang, want het is gewoon een woensdagavond. Mensen moeten morgen gaan werken. Maar stel de vragen die er nu zijn. Kende zegt hier bijvoorbeeld... ik dacht alleen, wat kan ik nog doen behalve zorg? Nu net begonnen met digital marketing. Hey, daardoor ben ik wel minder camera-schuw geworden. Dat is al vooruitgang voor mij. Zeker. Ja. Oké. You go, Candace. Ja, nou, dat is sowieso een hele mooie manier om ook inkomsten te verdienen, zonder dat je daar echt fysiek hard werk voor moet leveren. Nou, daar heb je natuurlijk ook verschillende strategieën voor om dat echt tot een succes te maken. Maar nogmaals, ja, kijk, het is wel belangrijk dat je echt leuk vindt wat je doet, hè. Maar 20 jaar in de zorg, wauw, daar kan je echt tonnen mee verdienen. Alleen al aan je kennis. En in het buitenland. Ja. Lekker reizen. Ja. Alleen door je kennis al. Dat is echt... Ja, dat ik daarover ga beginnen. Ja. Goedenavond voor de mensen die laat zijn binnengekomen. We hebben het vandaag over ondernemen kent geen leeftijd. Eigenlijk gaat het om mindset. We hebben het gehad over een aantal blokkades die er zijn. We hebben Reginald verrast met een 1-op-1 met Kimberly als business coach om zijn business verder een spurt te geven naar de top, want dat mag met al de mooie creaties die hij doet. Reginald, wij hebben een aantal foto's van de creaties die je doet. Ik weet niet of het mogelijk is voor degene achter de schermen, Rita, of je die tussendoor tijdens de live zou kunnen presenteren. Ik weet niet of dat kan. Of dat Reginald zelf even nog een paar dingetjes laat zien van... hey jongens, dit is wat ik doe. Ik ben te vinden daar en daar. Sowieso laten we dat ook weten in de comments. Dat is ook vermeld tussendoor. Maar zodat we verder kunnen kijken van hoe of wat. Terwijl we kijken naar de andere vragen die men wilt stellen. Want blijkbaar mag dit nog een 10 minuten langer duren.
Is dat oké? 10 minuten lang, geen probleem. Ja? Oké, Ja. dan houden we het daar en niet verder. Als het nodig is hoor. En als niet, dan houdt het gewoon op. Nee, Ehm, dat lukt wel. Oké. Rita, op de achtergrond, is het mogelijk om een paar van die foto's te sturen? Of moet Reginald... ik denk wel dat het belangrijk is dat mensen zien wat nog meer, hè? Wat er is. En op die foto's staan ze heel duidelijk. Even kijken. Ja. Ja. Anyway, om door te kunnen gaan voor de mensen die het interessant vonden, weet dat Kimberly nog, kijk, terwijl ik dus doorspreek, kunnen jullie een paar creaties zien van Reginald. Supermooi, supermooi. Wij geven dus 2 gratis calls weg met Kimberly. Laat even weten of je geïnteresseerd bent. Nou, Candice, ik zou die kans grijpen. Gezien je aan het zoeken bent van hoe of wat en al met wat nieuws bezig bent. Er is iets wat ik eigenlijk wou benoemen. En het is mij ontschoten. Oh ja, Reginald die geeft natuurlijk een creatie weg. Iemand zei al, diegene wil de oorbellen hebben. Maar dan is het tijd dat jullie even een paar jaartallen gaan benoemen. In welk jaar is Reginald gestart met zijn creatie, mensen? Mag je een tijdsbestek benoemen? Dus tussen 19 zoveel of 2000 zoveel tot zoveel? Ik weet het niet. Om het makkelijker te maken. Een hint? Mhm. Meer dan 10 jaar. Alles benoemen boven de 10 jaar. Oké, dat gaat. Het boven 10 is veel. Ja, Wat is het, 10 en 50 jaar? Ik kan de comments niet zien, maar als jullie dat tussendoor even willen geven, dan is dat fijn. Candice vraagt, wat moet ik doen? Ja, Candice, laten weten dat je graag geïnteresseerd bent om het te doen. Wie is nog meer geïnteresseerd om in gesprek te gaan? Misschien moet Kimberly ook een kleine quiz doen. Kimberly, hoeveel jaren is Kimberly al aan het ondernemen? Ik denk dat dat de goede is. Hoeveel jaren denken jullie dat ze bezig is? Candice, maar we beginnen bij Reginald. Reginald, Candice zegt 20 jaar. Naar beneden. Anahiri zegt eind 2010, begin 2011. Dat is heel specifiek. Ze heeft goed geluisterd. 2 jaar erbij op. Nu heb je het. Wie is eerst? Ik kan het niet zeggen, toch? Eind 2010, 2011. Ze zegt de comments die komen later binnen. Laat me kijken of ik via de zijkant ook bericht word. Want dan gaat het eerlijk. Oké, nou ondertussen gaan we gewoon verder. Reginald, hebben we nog wat meer mensen gezien die wat hebben benoemd? Ik wil een call. Candice moet raden zo meteen. Candice wacht. We beginnen bij Reginald. Welk jaartal is hij gestart met zijn coco-kunsten, mensen? Kom op. Jullie hebben het voordeel, want alle andere kijkers komen achteraf. We zijn nu niet met heel veel, maar daarom is de kans heel groot dat een van jullie het kan krijgen. Het zijn deze mooie, prachtige oorbellen die ik zelf ook draag. Ik ben zo trots en blij hiermee. Dit hoort gewoon bij mij. Weet je, voor de mensen die me kennen, ik draag mijn doeken. En ja, Reggie, het staat mij mooier, hè? Het staat mij mooier. Dat klopt. Helemaal mee Echt eens. bijzonder. Maar het feit dat hij het ik bedoel, kijk hoe klein het is. Daar zit heel veel detail in. Toch? Ja. Ik bedoel, Ja, dit is gewoon geweldig. Erika Badu's hoofd. Wauw. Een sister. Wauw. Ik vind het Ja. echt tof. Ik vind het echt tof gedaan. Ik heb verder niks gezien, dus ik denk Rita, je bent achter de schermen. Jij kan zeggen wie als eerste in de buurt was. Reginald, zou je het jaartal willen benoemen?
wanneer je bent gestart? 2013. 2013 is die begonnen met zijn mooie kunsten. Aneri zegt, ik blijf bij mijn antwoord, anders koop ik ze gewoon. I need those earrings. Kijk, zo zie je maar, hè. 15 jaar, het lijkt of ik alleen praat. Is dat zo? Nou, dan kennis denk ik dat het voor jou is. Ik heb een oproep gedaan aan Rita. Achteraf gaan we dat even bekendmaken en bevestigen. Wie de oorbellen heeft gewonnen. Ik denk dan in dit geval dat jij het bent. Nou, maar toch even checken of ik wat heb gezien. Nee. Nou, een bevestiging wordt achteraf gestuurd sowieso. Dan gaan we nu naar Kimberly. Wie is geïnteresseerd in een call met Kimberly, jongens? Hoeveel jaren is zij bezig met ondernemen? Jullie hebben kunnen horen dat ze al 5 bedrijven heeft, al een aantal jaar bezig is. En ja, haar passie zit toch bij dit onderdeel. Hoe lang denken jullie dat ze bezig is? Vertel. Hoeveel jaren, Reg? Sinds 2013 heeft hij benoemd. Die comments komen later aan. Kimberly, zijn er nog wat dingetjes wat je als tip zou willen meegeven, zodat de mensen een beetje kunnen raden van wanneer jij bent gestart als Bij mij. ondernemer? Misschien kan je alvast verraden ook hoe oud je bent. Hé, toch? Misschien is dat Ja, leuk. ik ben 37 jaar. 37 jaar, 5 ondernemingen. Net Holland zegt, ik heb opgelet. 2013, vals spelen, ik kwam als Ja. laatste. 10 à 15 jaar zie ik hier staan. Zijn er meer? Kom op, jongens. Let's interact with each other. En wil je ook misschien vertellen welke ondernemingen je nog meer hebt, los van mijn tijdsplan? Ja, nou, mijn tijdsplan heb ik dus time management en business coaching. Werk ik dus gewoon met zakelijke klanten, maar ook met maatschappelijke organisaties en verschillende gemeentes. Waarbij ik onder andere ook de mensen die getroffen zijn door de toeslagenaffaire, die ik daarbij ook ondersteun. Dat is dus mijn tijdsplan. Ik heb overkoepelend heb ik Women with Success BV. En daar zorgen wij dus voor door middel van onder andere netwerkevents. Dat wij dus in dit geval vrouwen helpen naar meer financiële onafhankelijkheid en vrijheid. Moet je echt denken aan investeren, verschillende businessmodellen, ondernemerschapskills en wat nog meer? En mindset, dus een stukje empowerment. Dat is dus Women with Success. Dan hebben we Young with Success. En dat is dus voor die wat jongere ondernemers onder ons. Waarbij we ze helpen met talentontwikkeling. Om er uiteindelijk voor te zorgen dat ook zij een stabiele concept hebben om te ondernemen. Ik heb een cateringbedrijf. Ferreira's Catering. Surinaamse gerechten en seafoodgerechten voor feestjes en partijen. Ik heb een beauty salon voor mijn dochter geopend vorig jaar. En zij zelf is nagelstyliste, maar geeft ook beauty cursussen en workshops. En wat nog meer? Ik mis Laat. eentje. Ja. Je had nog die online art gebeuren waar je destijds ook mee bezig was, hè? Wat was het nou? Die Sales talent, and service. Nee, nee, dat is het niet meer. Die platform wordt niet meer gebruikt als hoe het was, zeg maar. Dat was dus mijn talent agency. Ja, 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 ja. Ja, oké. Ik las iemand die schreef 12 jaar. Dat was volgens mij kennis. En Anneli zegt hier, Kimberly. Kimberly is haar eigen onderneming gestart op haar 23ste of 24ste. Dat is mijn antwoord. Zo, dan moet ik even rekenen, jongens. Ik weet niet Really? welk jaar het allemaal, hoe lang geleden dat was, hoe oud ik was, dat weet ik niet. Doet ook veel en verschillend. Ja, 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 ja. Ik ben dus een multi-passionate onderneemster. Ik heb meerdere passies. Alleen ja, ben ik een time management expert, dus ik kan dat heel goed onderverdelen. Dat ik ook gewoon nog steeds meerdere keren per jaar vakantie kan. Ik ben heel betrokken bij mijn kinderen. Dat is ja, een no-brainer. En ik kan gewoon goed slapen. Dat is mijn Ik vraag me. expertise, Ja, slapen.
Christina zegt, Heer, ik vraag me af wat ik nog meer kan doen. Ik werk al lang in de zorg en weet dat mijn kwaliteit ligt in het motiveren en ondersteunen van mensen om van een negatieve naar een positieve mindset te gaan. Die kracht heb ik, maar soms vraag ik me af wat ik nog meer kan doen dat niet met zorg te maken heeft. Ja, schrijf ze op. Maar ze heeft de business al verteld. Haal het stukje Ja. zorg weg. Wat voor soort klanten blijven er dan over? Maar ja, kijk hoe dat schakelt bij jou. Hè. Jongens, Bam, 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 waar? bam. Luister, jij moet even terugrekenen wanneer jij bent gestart. Want Nee, er ik zijn weet al het 2 of jaar. 3. Ik weet Ja, het je jaar. weet het Moet ik jaar. het vertellen al? Of moet ik het vertellen? Wat is het? Nee, ja, reken even terug, want we zijn nu aan het tellen hoe lang jij bezig bent. Dat is wat ze benoemen. Hoe oud was ik? Oké, even nadenken. Hoe oud ben ik nu? Zo, ik zei gewoon 37, hè? Ik ben 14 Ja, dat zei je. februari, ben ik 38 geworden. Oude bok, je bent gewoon een jaar ouder. Je liegt gewoon tegen de mensen. Sorry, ik zit even na te denken. Oh, Je wat hoofd erg. is Oké. antwoord van Kimberly. Oké, wacht even. Dan, even kijken. Nog een 3, 5. Die ene zat erbij. Zat dichtbij. Moet ik het zeggen of niet? Weet je, degene die het dichtstbijzijnd was, die krijgt hem. Benoem het gewoon. Hoeveel jaar? Ik was 25, want het is 13 jaar geleden. Toppie. Degene die dat benoemde, die krijgt een call met Kimberly. Achteraf krijgen jullie een bericht dus via Facebook om even, dan stuur ik de linken door. En Reginald, dankjewel. Dankjewel dat je je ervaring wilde delen als Coco Artist. Ik zie jou al heel ver, hè? Met je creaties. Heel ver. Dankjewel. Profiteer van de 1-op-1 call met Kimberly. Ga met pen en papier. Because Kimberly is duurzaam. Je moet het goed opschrijven. Mijn tijd Alles is wat je op dat moment letterlijk krijgt. kostbaar. En Ja, juist my time is dat. money. Dus dat. Maar weet je, het feit dat je toch de mogelijkheid krijgt om, om bepaalde dingen aan te pakken en op welke manier en hoe je dat kan doen. Echt, neem het mee en blijf alsjeblieft die creaties doen. Blijf het doen, want het is mooi, het is prachtig, handgemaakt. Weet je, ik heb ook... Ik weet bijvoorbeeld van mijn opa, die was heel creatief ook. Mijn vader is creatief, mijn broertje is creatief. Iedereen die met handdingetjes bezig zijn, dat is gewoon super mooi. En daar mag je wat mee doen, want dit is hier niet bekend. Kijk, in Afrika werken ze met kokosnoten. We weten in Zuid-Amerika zijn ze ook wel een beetje ermee bezig, maar hier is het nieuw. Dus maak het à la Reggie. Gebruik het. Ik heb het niet eerder neem het mee. gehoord. Niet eerder gehoord, niet eerder gezien. Dus Moet je nagaan. Er is heel veel moois en heel veel geld te verdienen. Ja. Jongens, we gaan afsluiten. Reginald, nogmaals bedankt voor je tijd. Kimberly, altijd thank you. Je bent weer scherp aanwezig. Jongens, jullie zien zelf hoe zij dat gewoon eruit spuugt. Het komt er gewoon uit zo. Je moet gewoon bij haar zijn als jij je business wil opkrikken. Of je wilt het reorganiseren. Of je wilt je focussen op branding. Maar je krijgt uiteindelijk gewoon een hele totaalpakket. Anaïris is super blij. Die wil jullie ook bedanken voor deze interessante live. Anaïris, top dat je aanwezig was. Ik ga achteraf nog 1 keer checken, want ik krijg geen contact met Rita. Wie nou precies degene is die de oorbelletjes heeft gewonnen. Want die moeten ook de deur uitgaan. En ik laat jullie weten, degene die het dichtst bij was voor Kimberly met betrekking tot een gratis call. Dat gaat ook geregeld worden voor die persoon. 2 mensen. 2. Oh, 2 mensen. Oeh. Er mochten 3, Reginald heeft 1. En klopt, blijven er 2 over. Klopt, sorry. Dus er is nog iemand die we happy kunnen maken. Hey, jongens. Dus achteraf gaan we dat regelen. Jullie gaan het vanzelf horen. Dus check jullie DM binnen nu en een half uurtje. Ik zie jullie over 2 weken weer met een interessante andere live. Ongeacht het nu niet heel druk was, weet dat dit altijd blijft staan. Althans voor de komende maanden blijft staan hier op dit platform. Om het terug te kijken.
Ken je mensen die hier wat aan hebben, voor wie dit interessant was? Laat het ook weten aan hun. Want jongens, dit is informatie er is zoveel besproken tijdens deze live wat men kan meenemen. En weet dan ook dat jullie contact kunnen opnemen met beide. Ben je geïnteresseerd in het werk van Reginald? Neem dat. Ben je geïnteresseerd in het werk van Kimberly? Weet je, zoek erop. En ik ga jullie een hele fijne dag toewensen. Ik zie nog steeds een paar leeftijden en jaren oppoppen in de screen. Christina denkt, nee, ik wil ook. Ja, dus een fijne avond en tot snel. Ciao. Doeg! Bedankt voor jullie aanwezigheid vanavond en we zien jullie weer zeer snel.